Je bent dus ook die kunstenares die iets voor Beatrix gemaakt heeft, winnares zelfs. Ja. Was dat leuk om te doen? Ja, het was leuk om te doen. Was Ja. zij zelf ook kritisch, hè? Ja, zij is ontzettend kritisch. Dat hebben we gemerkt. Ja. Vooral toen de camera's weg waren, ja. Ja, vertel eens. Nou, nee, dat kan ik denk ik niet doen. Dat mag niemand officieel, hè? Nee. Deze week in de K-route. Een expositie van Instagram-foto's. Bijzonder, want deze foto's zag je oors alleen nog maar als deelnemer van social media platform Instagram. Op de jouwer is glaskunst te zien van 60 kunstenaars die werken met een apart procedé. Het glas wordt net blaast, maar in een oven vormen. Johan van Aken is een van de 3 kunstenaars in de race om aankocht te worden door het Fries Museum. Maar het publiek bepaalt. Instagram-foto's maak je met je smartphone en je deelt ze met iedereen die ook op Instagram zit. De hele wereld dus. Hier in de Blokjespoort is een tentoonstelling van die Instagram-foto's. Iets wat in essentie dus global is, we daarmee in één klap weer lokaal. Ouderwets haast. Waarom? Welk idee zit hierachter? Het ziet er nou wel goed uit. Er is nog niks gedrukt. Wat gaat dat snel, joh? Nou, de mooiste foto's maak je natuurlijk in je eigen omgeving. Je kan gewoon... Je hoeft niet ver weg. Je hebt alles in de buurt. Ja, en madeliefjes. Dat is super. Kunnen we hier wel eroverheen? Maurice en Yvonne binnen 12 fanatieke Instagrammers. Alle dagen posten ze wel een foto. Oppassen dat we niet in de schapen stonden. Together hebben ze een vormjouwingsbureau, maar nu organiseren zij een Instagram-expositie. Helemaal giel. Ja. Yvonne heeft net een foto gemaakt van een paardenbloem van het weiland. Die gaat ze op Instagram plaatsen. Daar gebruikt ze een filter voor. Op Instagram kun je heel makkelijk een filter toepassen, waardoor je bepaalde kleuren uitfiltert of juist toevoegt. Wat effecten toevoegt, zwart-wit desnoods. Die plaatsen en daar geeft ze een hashtag aan. En een hashtag is niet meer dan een benaming die je eraan geeft met een kruisteken ervoor, zodat mensen kunnen vinden wat jij gepost hebt. Ik zou willen zeggen, als je hulp nodig hebt, hoor ik het wel, maar je hebt geen hulp nodig. Je bent beter in dan ik. Ja. Dat is ook een beetje de bedoeling van de expositie. Het moet allemaal betaalbaar zijn. We willen zelf ook niet op kosten komen. Daarom karton en... Dat kan ook allemaal net. Ja, inderdaad. Instagram is, het is een vorm van social media. Social media wil niks meer zeggen dan dat je deelt met mensen. Dat kan zijn tekst en Instagram is het op fotogebied. En social wil zeggen dat het sociaal is. Dat je het samen doet, dat je foto's van elkaar bekijkt en eventueel leuk vindt of niet leuk vindt. En dat je er een opmerking bij kan maken, allemaal positief bedoeld. Dat je vragen kan stellen aan mensen van, goh, wat voor filter heb je gebruikt? Waarom heb je dat filter gebruikt? En dat is het sociale binnen social media. Veel meer dan Twitter, want daar twitter je alleen maar een boodschap. Daar gaat hij. Kaarsrecht. Ja. Nou, dat is hij. Ja. Goh, de eerste echte paneel van de expositie. Even vastleggen. Ik heb net een foto gepost van de panelen die gedrukt worden. Heb je al een reactie? Alleen maar gaaf. Ik ben gek op printproces, beroepsdeformatie. Nog een gaaf met 7 A's. En een spannend. Oké, nou Ja. goed zo. Dus de eerste likes zijn binnen. Als jij vindt dat je foto het waard is om te delen met de wereld, is die ook goed genoeg voor onze expositie. Dus een foto van mijn hond. Ja hoor, is prima genoeg. Wij vinden zelf bloederige taferelen vinden we niet geschikt voor het publiek. Dus bloederige taferelen en naakt komt niet voor op de expositie. Niet voor op de expositie. Nee. Voor de rest kun je alles verwachten. Eindelijk, het is zover. Het heeft een poosje geduurd. We zijn er veel en druk mee bezig geweest, maar we zijn er.
De exposanten komen uit het bin- en boeteland en moertje ook hier bij de opening van de expositie. Is het Martini ziekenhuis in Groningen? Oh ja, zo bovenaf. Nee, van onder. Oh, van Je moet onder. eigenlijk zo zien. Het is een trappenhuis in de hoek. Oh, zo ja. Het is heel erg leuk om alle mensen ook real life te zien. Hè? Je hebt wel contact, want Instagram is echt een community, heel sociaal. Hè? Dus je reageert op elkaars foto's en je wisselt dingen uit. En nu ontmoet je de mensen ook in het echt. Ik vond dat mijn eigen account misschien een beetje vol raakte met alleen maar foto's van de hond. Dus ik heb een account aangemaakt voor de hond en eigenlijk alleen maar foto's van de hond opgezet. Instagram, ik vind het een leuk fenomeen. Je kunt er actief mee zijn. Ja, iedereen kan er wat mee doen. Het is van klein mobieltje, ouderwets mobieltje tot zeer moderne camera. En dat maakt de drempel erg laag en dat vind ik leuk. Nou, ik ben vooral gek van het wat, dat zie je wel. Deze heb ik onlangs nog geschoten met een droogvaltocht met een waddenvereniging. En nou, ik ben gek op de Schelling en de Waddeneilanden, dus ik mag daar graag vertoeven en dat wil ik ook graag delen. Dus op deze manier. Dus dit is echt een start van een waddengeul. En het is in werkelijke grootte is dit ongeveer een halve meter. En dat is het leuke van fotografie. Je kunt het zo vervormen dat het bijna illustratief of grafisch of abstract wordt. En nou, daar krijg je gevoel bij. Dat vind je mooi of niet mooi. Dus ik ben dol op abstracties. En wist toch bijvoorbeeld wat dit is? Het is een tak voor een groene wand, denk ik. Een tak voor een groene wand. Ja. Dat is een sleert, maar één kroos, maar een toeken erin. Een toeken? Ik heb gewoon een tak. Een tak, ja. Ik heb gewoon een foto maken van een sleert, Ja. maar een tak erin. Ja, ook weer zoiets. Maar dat vind ik juist dan wel grappig. Dat heeft geen idee dan. De wist niet meer wat het is. Door die filtertjes kerst het zelf vervormen. Ja, je kunt het, dus het beeld kun je helemaal vervormen, zodat je niet meer weet wat de werkelijkheid is. Even een applaus voor de organisatie. De Jouwer is op dit moment het epicentrum van de glaskunst in Europa. In een groot leegstaand pand van Meubelboulevard Woudvennen presenteren 60 kunstenaars haar een ovenvormig glas. En dat is dus geen glas wat blaast wordt, maar alles wat in een glasoven maken worden kan. Een goed voorbeeld hiervan is dat blauwe portret van Beatrix. Het won de Haatprijs in het Paleis het Loo. Nou, jullie zijn nogal wat van plan. Goeiedag. Hallo? Ja, dat klopt. We gaan zo een expositie in Jouren inrichten, dus vandaar de aanhanger vol. Maar vooraf even langs bij. Ja, bij Steef. Dat is onze glasman, zo noemen we hem. En ik heb een raam bij hem gemaakt. Die ligt nu in de oven en die gaan we eruit halen. Dus dat is spannend. Wie bent u eigenlijk? Ik ben Edith Benedictus. En die is? Dat is een beeldend kunstenaar uit Drenthe. En mensen die dit doen, zijn dat dan mensen die met glas werken bedoel ik? Zijn dat kunstenaars of zijn dat ambachtsmensen? Beide. Er zijn beeldend kunstenaars en ambachten. En er zijn mensen die het beide. Ik ben en beeldend kunstenaar, maar ik vind het ontzettend leuk om zelf te doen. Dus ik ben ook ambachtsvrouw. Ja, precies. Dus je gebruikt als het ware een ambacht om je kunst te maken? Ja, zo zou je het kunnen zeggen. Mooi samengevat. Ik ben super intelligent. Alleen dat weet niemand. Dat is zo jammer. Nou kijk, dat wordt nu duidelijk. Ja. Nou kijk, dit is nu gemaakt, die twee ramen. Die passen in dat geheel en dat gaan we nu uit de oven halen. Mag ik heel even een blik in de aanhangwagen werpen of is dat lastig? Oh ja, zeker. Ja? Ja. Jullie komen uit? Hooghalen. Hooghalen, Drenthe. Ja. Ja, Drenthe. Dat is vlak bij Friesland. Ja, het is wel een vijandelijk gebied, maar goed. Aha, de nodige bescherming. Hier liggen dus twee panelen in van bijna 3 meter. Dat is de grootste lengte die we in de eigen oven kunnen maken. En dat wordt dus op deze manier gewoon vervoerd.
U bent niet zo gewoon als u eruit ziet, hè? Hoezo? Nou, ik heb iets over de koninklijke familie gehoord of zo. Vertel eens. Ja. Nou, ik heb een portret van Beatrix gemaakt en daar heb ik een prijs mee gewonnen. En Beatrix heeft het beeld ook gekregen. We hebben het haar aangeboden. Dus we hebben haar ontmoet. En straks mogen we Alexander en Maxima ook ontmoeten. Mogen we ook een beeld voor maken. Oh ja? Ja. Goedemorgen. Zo, je bent er ook. Zo, Steve. Goeiedag. Nou, hoe is het? Spannend. Als je dicht gaat, dan zeg ik ook altijd, nou dan kan het publiek nu afscheid nemen. Ja. Het ziet er goed uit. Nou zie ik het alleen bij het opengaan, maar hoe was het toen die dichtging? Ik heb er een foto van genomen. Ja. Zo ging het erin? Zo ging het erin. Deze platen glas in verschillende kleuren, die heb ik dus allemaal gesneden. Oké. En die lagen gewoon op elkaar? En die lagen allemaal op elkaar, soms 4 of 5 dik. En dat kun je ook nog wel een beetje zien. Kijk, hier die hoeken, daar hebben meerdere kleuren over elkaar gelegen. Dus daar is het ook nog ietsjes dikker. Kijk, zo hij komt dan in de lengte, maar even om het... Stel je voor dat dit hier in deze ruimte zat, zo'n raam. Dit is het effect. Als je het in huis hebt, dan als het licht erdoor komt, dan ziet het er gewoon mooier uit. En na het lamineren ben je alle oneffenheden aan de achterkant ben je kwijt. Dat is helemaal glad. Ja. Steve, die tentoonstelling, dat is voor de tweede keer. Ja. Wat zie ik allemaal straks? Je ziet het ovengevormde glas in echt de breedste zin van het woord. Ja. Alleen overgevormd glas, hè? Ja. Je bent heel streng. Ja, absoluut. Maar waarom beperk je je zo tot alleen maar overgevormd glas? Omdat deze vorm van glasbewerken is echt onderbelicht. En dat komt ook omdat het pas een vrij jonge techniek is. We gaan zo naar jou, Steve. We gaan het zien. Ik ben heel benieuwd. Ik wil het graag laten zien, ja, heel erg. Ja. Glas voor glas. Glas voor glas. Ja, en dan moet zelfs dit glas schoon zijn, hè? Edith, nou ben je een van de 61, hè? Ja. Is dat leuk of juist niet? Ja, dat is heel leuk. Ja? Ja, dat vind ik heel erg leuk. Ja. Leer je van elkaar? Wat heb je aan elkaar? Ja, je leert van elkaar, je inspireert elkaar. Je hebt mensen die heel spontaan zijn en heel veel van zichzelf vertellen, anderen niet. En dat vind ik boeiend en dat wil ik hiermee zeggen. In hoeverre geef je je bloot, zeg maar. En een jas kan veel bedekken, maar deze jas is transparant. Dus daarmee kan je ook zien dat ook al bedek je veel, je laat toch ongemerkt, al is het wel door non-verbale communicatie, laat je toch nog aardig wat zien. Je bent dus ook die kunstenares die iets voor Beatrix gemaakt heeft, winnares zelfs. Ja. Was dat leuk om te doen? Ja, het was leuk om te doen. Was zij zelf ook kritisch, hè? Ja, zij is ontzettend kritisch. Dat hebben we gemerkt. Ja. Vooral toen de camera's weg waren, ja. Ja, vertel eens. Nou, nee, dat kan ik denk ik niet doen. Dat mag niemand officieel, hè? Nee. Dit is 25 en 26 mei nog. Juist. Dat zijn de 2 laatste dagen dat het nog gezien kan worden. En zijn de kunstenaars er ook voor een deel, hè? Ja, zo'n beetje de helft loopt rond hier jou. Hè? En de website? Dat is ovengevormdglas.nl.
Johan van Aken is beeldkunstenaar. Hij maakt videokunst, muziek en schilderijen. Het Frieske landschap en geometrische vormen binnen vaste weerden in zijn werk. En hij zette ik in de race om onkocht te worden door het Fries Museum. Want het museum heeft een wedstrijd optuigd voor de opening, waarbij het publiek bepaalt welk werk er onkocht wordt. Ja, ik ben mijn hele leven aan het zieken en aan het verdiepen. En dat is gewoon eindeloos. Daar komt geen einde. Daar zit geen einde. Het einde in het begin, dat valt misschien eens een keer samen en dan weet je het. Maar ja, ik heb nog nooit iemand ontmoeten die dat bereiken had. Dus als dat op een gegeven moment, dan gaat het er gewoon om van wat doe je er zelf mee? Ja, het wel. Johan van Aken maakt graag filosoferen. En als beeldkunstenaar maakt het schilderijen, dat om fotografie en is benaamd de laatste 10 jaar dwaande met videokunst. Hij is 64 en maakt al kunst toen 1978. In zijn werk beziekt Johan het Frieske landschap te vertalen in abstracte geometrische beelden. Zo stel, ik ben beroepsmatig kunstenaar die eigenlijk verder net mee hield wat er mee gemoeid is, zich daarmee bezig houdt. Zo min mogelijk. Ik had vroeger wel, ik me deze werken zo van, dat ik altijd dacht dat ik een bepaalde leeftijd had, dan wil ik vrij wezen om te doen wat ik zelf wil. Dus dan wil ik net mijn planning zitten van ja, nou werk ik voor het breed en nou ging ik met de kunst bezig. Dus ik ga eigenlijk vanaf mijn 50ste zijn van nou wil ik me helemaal vrij op de kunst richten. Ik heb mijn eerste schilderijtje in 1978 van een IJsselmar-dikje. Dus van het landschap in een vertaling naar helemaal abstract. Hier ben ik vanaf begin 2000 weer meegegaan en in de tussentijd is het geometrische abstracte eigenlijk er ik steeds geweest. Iedereen heeft mij te horen te maken. Als ik probeer te schilderen met de camera. Hè. Dus als ik net de schilderdiscipline, als ik dat net beoefen hier, en dat doe ik nog wel steeds, dan kan ik mooi happen binnen die ding, dan hier ik nooit zo'n filmpje kennen. De ornamentiert strunt Johan vogelhutten in de provincie aan. Hij maakt daar dan beelden van het landschap. We zullen nou naar een vogelhut hier vlakbij, daar gaan we nou heen met hij. Kunt u wel even aanwijzen? De lijn, ja, daar gaan we heen en daar ziet ik een hele mooie vogelhut. Dat is uiteindelijk ik wel een stuk van het onderzoek fietsen en wandelen en dan in de natuur het gebied verkennen. Dat is wat vies, wat interessant is voor die. We hebben nou beduiden. Ja, mooi stukje natuur. Ik heb eens even tot rust komen. Ik heb eens even scan. Ondanks de Rijn. Ondanks de Rijn. Maar we komen daar wel in de beschermde leiden van de vogelhut. En dan kunnen we mooi even uitzien over de lijn. Dan kunnen we ontstressen. Van Aken maakt het zijn keus te jaren met zijn vrouw Rick. Ik wil wel graag in mijn foto stellen, Rick. Hoe kun je er nou foto's maken met die tas? Nee, deze wel even. Ja, maar nou foto's. Zo, je direct de bekvechten, hè? Met altijd. Je dat iets, hè? Ja. Ja. Dus hij heeft altijd wat doors in de hollers mee. Ja, ja. Het is van alles. Muziek, hulp, meedenken, brainstormen. Want ja, uiteindelijk van dat dorst ding was het eigenlijk wel wat 3 man bij broeken koerst. Maar ja, dat is gewoon net vutlijn. Dus dorst het, dan mag het wel low budget van. Dus dan doe je dat zo. En dat is mooi dat je de feeling hebt met elkaar dat zo werkt. Dus dat, en dat je bij de geniertje van dat chen en dat bewegen in de natuur. Dus dat vind ik mooi. Juist wist je ook best. Ja. Ja, mooi. Even tot rust komen. Zo. Hier zit de Rick op. Dan heeft hem ik even nog. Zitten hier met die wolkenloften. Oh ja. Maar je kunt alle dagen wel in. Dat maakt het niks uit.
Ik wil die share litten van dat ik inderdaad rond eigenlijk altijd wel een fascinatie voor rond. Toch kijkjes. Litte ik in deze video zien. En dat komt leuk genoeg, ik werd in de vogelhutten. Alleen dat is, zat de natuur en zat het tris en zat het daar in het landschap gebeurt. En hier is het manipuleerd. Eegwijd. Zo heet het werk van Johan dat op de nominaties zit om kocht te worden in de wedstrijd van het Fries Museum. Dit is de vogelhut aan het Dieselmarkt, de Mok. Je moest eigenlijk voor zitten gaan en gewoon die meenemen litten op de reis die wij maken gaan. Met z'n tweeën op een fiets naar al die vogelhutten. Zo'n nieuwsgierigheid en fascinatie, dat is gewoon uiteindelijk waar het om gaat. Gaat gewoon hoe zit je naar de wereld, hoe ben je daarmee bezig. En dan vervolgens zie je een medium. Ja, daar komt nooit achter de werkelijkheid die achter de werkelijkheid leidt om mijn pad. Ja, maar die nieuwsgierigheid, dat is gewoon... En het antwoord gaat het net om, het is gewoon de nieuwsgierigheid wees vergist. De verwondering, om het zo te zeggen. De zoektocht. De zoektocht, ja, wees. De heilige graal. Ja, het gaat net om het doel, maar om de waarde naartoe. Ja, dat is interessant, ja. Daar gaat het om, ja. Ja, dat gaat toch mooi zijn. Dan word ik stil. Ja, nou ja, dit is inderdaad wel... Zo zal het zijn, dat is precies wat... beter kan ik het net verwoorden. Nijweke hebben we 2 iepenloftvoorstellings en de keusner van het ier, Giovanni D'Alessi. Hij maakt zo'n moderne icoon voor zo'n Friese kerken. Nou, dit wie het. Dankjewel voor het zien en tot Nijweke.